Elst, het nieuwe industriële hart van knooppunt Arnhem-Nijmegen. Elst, het dorp wat bekend is van de Elster Paardenmarkt. Elst bruist en is actief op velerlei gebied. Elst is centraal gelegen tussen Arnhem en Nijmegen en bereikbaar via de A15 en A325. Het voormalige Nestlé-complex de Elst wordt herontwikkeld tot bedrijventerrein Elster Aam. Elster Aam heeft een totale perceeloppervlakte van 5 hectare met een bebouwing van 25.000 vierkante meter en er zijn nog diverse uitbreidingen mogelijk. De ontwikkeling van Elster Aam door Multiland Vastgoed vindt een nauw overleg met de gemeente Overbetuwe plaats. Hierdoor verloopt het gehele vergunningentraject zeer soepel. Op het terrein komen 450 tot 500 parkeerplaatsen. De 3 kantoorgebouwen worden op de kop van het terrein gesitueerd, op de kruising van de Industrieweg Oost en de Nijverheidsweg. Uw kantoor wordt uitgevoerd in schoonmetsenwerk en krijgt de meest hoogwaardige uitstraling. Gebouwen bestaan uit 2 en 3 bouwlagen en in het ontwerp is rekening gehouden met meerdere gebruikers, zodat een afsplitsing tot de mogelijkheden behoort. De showrooms worden gesitueerd op de beste zichtlocatie, direct aan de Industrieweg Oost, en zullen worden voorzien van grote glazen puien en een terras. In totaal zullen er 5 showrooms worden gerealiseerd. De bedrijfsunits worden op het achterste deel van het terrein gesitueerd en krijgen een hoogwaardige uitstraling met veel glas. In totaal zullen 20 units van verschillende metrages gebouwd worden. De vloeroppervlaktes variëren van 260 vierkante meter tot circa 1060 vierkante meter, verdeeld over de begane grond en de eerste verdieping. Het bedrijvenpark Elster Aam ligt dicht bij de snelwegen A15 en A325, met goede verbindingen naar de A50, A73 en de A12. Maar nog belangrijker, bedrijvenpark Elster Aam ligt direct aan de toekomstige rondweg die de verbinding maakt tussen de Aamse Straat en de Rijksweg Noord. Op onze internetsite wordt een volledig gedetailleerde omschrijving gegeven van elk te realiseren object. Elster Aam, niet zomaar een naam.